Dammi Rubiano è andati, Rubiano presente, Rubiano. Met de enige echte Bakuna, broeder. Vertel ons over de Blue Wave. Hoe is dat begonnen? Het is begonnen met een droom waar veel mensen in geloofden. Ja, die rood was gewoon heel ver. Maar iedereen bleef erin geloven en we hebben hard gewerkt. Met de steun van iedereen. Je kan het zien ook hier, steun van iedereen. En ja, we hebben het gehad. Nee, zeker weten. Dat is de bedoeling om iedereen bij elkaar te brengen. En we zijn allemaal Antillianen. Als je nou van Aruba bent, Bonaire, Sint Maarten, noem ze maar op. We zijn allemaal één, we horen allemaal samen en we doen het voor iedereen. Mas enjoy, me sempre te enjoy con aqui, conhecendo no local. Queremos, aqui está mi melhor performance a mim mesmo enjoy. Seguro, Bakuna dat wat hij também. Nós invitei eigenlijk para vir een show na qualquer. E ela apresenta ayer também tem rato, dus ela moest nos op amor e nos op agradecido. E na zomer met een full book, aqui na Holanda, tour weekend, deze man. Agradecido a Deus para a oportunidade na aqui, então contento com todo fanático, contento com todo mundo que está suporte. Seguro, Raceway também também tô para mim que menos está já domingo outro semana, na Raceway, que me todo bom menino. Miran con el ayunar a darle su